Groet mensen, ik ben Sam en leuk dat je kijkt naar een nieuwe aflevering van de Creative Plots op de PM server. Jongens, IP staat ook in de beschrijving en ook natuurlijk gewoon in beeld. Dit is de PM server en ik dacht van, hey, laten we gewoon even weer gaan rondlopen. Kijken wat mensen allemaal hebben gebouwd, want jullie maken echt super toffe dingen. Maar voordat we gaan beginnen, zou ik zeggen, doe een blauw duimpje omhoog. Want als wij de 1200 likes gaan halen, ik doe gewoon 1200, bam, lekker veel. Gaan we gewoon fixen. Ga ik ook in de Creative Plots bouwen en dat ga ik dan opnemen. En dan kunnen we van alles maken. We kunnen een normaal huisje maken. We kunnen serieus gaan bouwen. Kijken hoe mooi ik gewoon een plot kan fixen. Dat kunnen we doen, ten eerste. Ten tweede, we kunnen iets maken zoals pixel art. We kunnen daarmee toffe dingen gaan maken. En als jullie nog leuke ideetjes hebben voor een plot, zet het maar in de reacties neer. Ik ben heel benieuwd wat jullie meekomen. Maar dit zag ik. En ik dacht van, oh my god, ik zet mijn recording aan. En there you go. Dit is gemaakt door Powerball 12 en Bedrock. Rock Miner 25. En het ziet er geweldig uit. Ik moet je kijken. Het is een soort Egyptische tempel of zo. Het ziet er in ieder geval wel echt super vet uit. Like, holy damn. Ze hebben dikke armor aan, zoals je ziet. Het ziet er super vet uit. Egyptisch is het, denk ik. I really don't know. Hier hebben ze zo'n klein logootje. Dat komt ook heel erg bekend voor. En wat hebben ze hier allemaal? Het ziet er in ieder geval geweldig uit. En hier bomen. Hierboven een dikke boom hebben ze ook. Wow. Holy damn. Dat ziet er super vet uit. Dan komen we hier. En dit ziet er ook wel leuk uit. Het ziet er gewoon gezellig uit. Ik ga trouwens niet... Oh my god, wat gebeurt er? Holy damn, mijn muis space hem. Zag je dat? Ik ga trouwens niet overal in details naartoe kijken. Behalve waar ik echt denk van... Oh my god, dat ziet er super vet uit. Alles ziet er super vet uit. Oh my god, jongens. Dit is zo episch, hè. Moet je kijken. Dan ga ik even hier om me heen en dan... Da-da-da-da. Hij is nog niet af. Dat is echt een hele grote anticlimax. Wat de hel is dit dan weer? Wat de hel is dit? Nederland. Oké. Okay. Zwembad, receptie. En dan kom je hierin en dit is gewoon massive. Oké. Okay. I don't know what it is. Maar we gaan gewoon verder. Wat is dit dan? Wat is dit dan? Dit is een hele weird toren. Maar het ziet er wel creatief uit. Het ziet er best wel heel erg creatief uit. Best wel grappig. Oh my god. Dit ziet er... Dit moet me echt denken aan Cops and Crimps. Oh lord, dit ziet er ook heel erg vet uit. Wie heeft deze gemaakt? Dat staat er waarschijnlijk bij. Dan kom je hierin. En dan kan je hier links. En dan is hier de... wat is dit? Dit is een helikopter. Of dat is een Apache. Dat is een Apache helikopter. Dan kan je hier kan je landen. En dan heb je hier twee tanks. Wat super vet is. En je kan hier omlaag. Waar gaat dit dan naartoe? Waar gaat dit naartoe? Hè? Gaat dit gewoon naar de end of the world of zo? Wow, een dikke underground bunker. Raket 5.3. Holy damn. Zijn we nu niet in een onderzeeër? Nee, hè? Nee, dat ziet er niet echt uit als een onderzeeër. Maar dit ziet er in ieder geval wel fucking vet uit. En dit is een F-16 of zo. I don't know what it is. Maar het ziet er in ieder geval super vet uit. Die dingen kunnen open. Holy damn, man. Dit ziet er echt heel erg goed uit. Een hovercard. Oh, het is een hovercard. Oké, okay, there you go. Dit ziet er wel geweldig vet uit. En dus dit is gewoon geheim, om zo te zeggen. Niemand kan hier naartoe. Oh, je kan hier wel naartoe. Oh, je kan dus gewoon hier naar beneden. Maar ik bedoel meer zo van, het is geheim, want het is verstopt. There you go. Wat zit hier dan? Oh, wacht, zo kom je er gewoon. Oh, dus de lift. Dus via hier kom je gewoon omhoog. Maar dan ben je hier en dan... Like, dan kom je hier. Maar wat heb je hier? Hoe kom je hier weg? Kan je hier wegkomen überhaupt? Ongeschikte raketten. Oké, daar ben ik wel heel erg benieuwd naar. Hij kan niet open. Hij kan niet open, jongens. Maar in ieder geval, je kan er hier gewoon uitvliegen. Dus dat maakt in principe niet uit. En het ziet er wel echt super vet uit, bro. Holy damn. Gewoon een dikke tank, jongen. Een dikke tank hebben ze hier. Een dikke Apache helikopter. Super vet. Jingle bell, jingle bell. Bam, bam, bam. Dit ziet er ook echt leuk uit. Nee, dit ziet er serieus leuk uit. Gewoon een lekker boompie. Gewoon een kerstboompie en lekker versieren. Heerlijk. Love it, love it. Hey, ik weet niet precies wat dit is. I do not know what it is. Maar het is in ieder geval een P. En het lijkt op de P van PM. Die ik ook had gemaakt. En dan staat er ineens een guest tier staat ernaast. I don't know wat die guest tier daar doet. Maar oké, okay, weet je, dat heb je ook. En je hebt dit ook. Even kijken van boven. Wat kunnen we hiervan maken? Ik kan hier echt niks van maken. Dit is gewoon serieus random neergelegd. Oh lord. Denk ik. Ja, dit is sowieso random neergelegd. Wow. Als je zo bouwt. Dit is sowieso 2 sterren waard. Misschien wel 3 sterren waard. Want als ik check hoeveel details erin zit. Dit is dus zo'n map. Wat geniaal gemaakt is. Echt gewoon.
Holy damn, dit is gewoon mooi. Je hebt zoveel details. Je kijkt om je heen, je ziet allemaal verschillende dingen. Een hele leuke stijl heb je ingebouwd. Dit ziet er fucking vet uit. Holy damn, bro. Super tof gedaan. Wat de hel is dit? Het ziet eruit als een soort empire building. Maar dan mislukt met allemaal lava hier zo. Of het is gegrieved. I don't know. Je kan niet grieven, maar... Oké, okay, there you go. There you have it. Dat is een creeper. Oh, dit ziet er wel gezellig uit, jongens. Dit ziet er wel gezellig uit. Oh, wacht. Okay, misschien ziet het er niet zo super gezellig uit. Yo! Misschien is het toch wel weer van... niet zo super gezellig, want een creeper heart. Ja... Yeah. Dit ziet er wel vet uit. Lijkt wel alsof ze samenwerken. Zie je dat? Ook super vet. Holy damn, bro. Holy damn. En dit is een beetje natuurlijk gemaakt. Wat is dit dan? Je kan hier naar beneden. Kun je naar beneden? Nou, dan kom je nergens. Dit ziet er wel vet uit. Dit is gewoon... Misschien is er niet extreem veel details. Maar het is ook denk ik nog niet af. Maar het is wel vet omdat het een natuurlijk gebied is, om zo te zeggen. Dit heeft hij allemaal gewoon met hand gemaakt. Dus dat is natuurlijk ook wel weer super vet. Yo bros, what up? We gaan gewoon nog even wat vet zoeken, dus here we go. Oh my god, jongens, dit ziet er echt super vet uit. Dit ziet er ook echt super gaaf uit. Gewoon weer lekker natuurlijk. Alleen dit ziet er misschien te strak uit, om zo te zeggen. Je kan beter iets van zo fixen of zo. Nu is het af. Nee. Nee, fucking nil dit. Maar dit ziet er ook wel weer mooi uit. Weet je, gewoon lekker natuurlijk. Hoppakee. Zoiets zal ik dus ook waarschijnlijk gaan maken. Het gaat er waarschijnlijk ook zo uitzien. Tenminste, dat hoop ik. Want ja, ik ben nogal heel erg slecht in bouwen. Wat de hel is dit dan? Wat de hel? Is dit een vliegtuig? Don't know what it is. En het ziet er niet echt uit als een vliegtuig. Maar misschien is het wel een vliegtuig. Maar I don't know. Er zijn zoveel plots, jongens. Ik vlieg nu al letterlijk 10 minuten rond. En het is ene keer... Je vindt heel veel van zulke dingen. Waar je echt denkt van, dat laat je even zien. En het ziet er natuurlijk leuk uit. En je houdt weer op. Want heel veel van die plots zijn nog niet af. Wat ik kan begrijpen. Dit ziet er wel heel erg vet uit. Tenminste... alleen hier, aan deze kant. Die ziet er heel erg lelijk uit. En dan ga je naartoe. En dan zie je hier. En dan denk je echt van, nice. Ziet er goed uit. Ziet er tof uit. Zit allemaal glas. Allemaal glas. Oké. Okay. Wow. Oké. Holy damn. Oh, je kan naar binnen. Nou, jongens. Als jullie afvragen wat in een music box zit. Dat zit dit. Niks. Maar dit ziet er ook echt heel erg vet uit. Dit ziet er echt gruwelijk uit. Misschien komt deze iets dunner. Maar ook weer niet. Nee, eigenlijk niet. Want anders zie je maar één dik. En dat ziet er niet vet uit. Dit ziet er juist wel vet uit. En de enchantment table ziet er ook super gaaf uit. En... wow, hij heeft een beacon in een beacon gemaakt. What the hell. Oké, dat is echt heel erg vet. Het ziet er echt geweldig uit. Het ziet er echt super leuk uit. Wat hebben we nog meer? Wow, oké, de kleuren. De kleuren. Oh my god. Hoe ziet dit eruit? Lava overal. Dit vind ik echt heel creatief. Dit vind ik echt super creatief. Leuk gedaan, bro. Ender chest daar zo. Super vet. Heel veel kleuren. Echt heel kleurrijk is dit. Maar het is echt een Minecraft huis, om zo te zeggen. Want pickaxes en een axe zie je daar aan de zijkant. Hier ook. Super vet. Nice. Gaaf gedaan, bro. Dit ziet er ook heel kleurrijk uit. En dit ziet er weer... oh my god, dit ziet er zo vet uit. Alleen ik vind, er zitten gewoon te veel cactus. Zoals je ziet, het is echt ontiegelijk veel. Echt heel erg veel. Wat wel jammer is, maar ja. Trouwens jongens, als jullie vast al denken... Sam, hey, kan je gewoon op de plot server? Ja, het is gewoon gratis. Iedereen kan op de plot server, dus dat is super tof. En je kan gewoon dan lekker gaan bouwen. Het is allemaal gratis, allemaal free. Je kan hier naar beneden en dit is gewoon een mijn. Warning, raar level gesp. Oké. Deze ben ik al geweest. Dit is het PM-eiland. Oh my god, want hier ben ik ook al een keer eens geweest. En als het goed is, bouwt hier Roy ook vlakbij. Maar ik weet niet precies waar. Wow, twee super vette dingen. Oh my god. Maar jongens, voordat we verder gaan, heb ik iets heel erg speciaals om aan jullie te laten zien. Dus dan doen we even zo. Want, dames en heren, wij staan hier bij een speciale creative plot. Als jij dus zo goed kan bouwen, als jij zo OP bent... en je hebt, als het goed is, iets van 3 of 4 sterren, wellicht meer sterren... of de crew denkt echt van, holy shit, jij bent zo supergoed... dan geven we jou een extreem, maar ook echt een extreem grote plot. Dit is de grootste plot die je kan hebben. Als het goed is, ik weet niet precies hoe groot die is. Ik weet het serieus niet. Ik denk 4 plots bij elkaar. I'm not sure.
Het ziet er wel uit als 4 plots bij elkaar. Daar en daar. Maar jij kan dan een hele grote plot maken. En wat de bedoeling hiervan is, is dat jij een survival map of een exploder map of een weet ik veel wat voor map. Gewoon een hele grote playable map maakt. En het leukste hieraan is van jij kan dus een map maken voor PM. Maar jij krijgt de naambekendheid daardoor. Dus als jij denkt echt van, oh my god, ik wil een eigen bouwteam oprichten. Of ik wil zelf heel erg groot worden met mijn naam, met bouwen. Dan is het een heel mooi begin om hiermee gewoon te beginnen. En ik denk dat je ook gewoon, je krijgt ook gewoon World Edit erbij. Dus je kan gewoon alles lekker gaan bouwen en alles met World Edit fixen. Maar dat is in ieder geval een heel mooi beginnetje. Als jij heel groot wil worden met bouwen, is het altijd een mooi begin om een portfolio op te bouwen. En met zoiets kan dat gewoon. Er wordt een server helemaal voor jou geregeld. Je hoeft niks te betalen. Alles is gewoon gratis. En je hebt gewoon een hosted server waarop jij kan bouwen. En dan krijgen wij een map daarin return. En jij krijgt naambekendheid. Wat natuurlijk gewoon een win-win situatie is voor ons allemaal. Dus jongens, dit was de Creative Tour. En samen Mr. Appelsap en Pim33 zijn hier aan het werk. Dit was de Creative Tour, jongens. Ik wil jullie hartelijk bedanken voor het kijken. Als jullie dus meer willen van dit, zorg ervoor dat je een like achterlaat. Als je wilt zien dat ik ga bouwen, laat het ook maar even meteen weten. Ik ben heel erg benieuwd, jongens. Ik wil jullie hartelijk bedanken voor het kijken van deze aflevering. Check jullie gewoon morgen. Misschien bij een nieuwe aflevering. We don't know. Bedankt voor het kijken. En ik zeg, oh, dit is trouwens de Nether hieronder. Dat is echt super vet. Bedankt voor het kijken. En ik zeg, peace.